ergens heel lang geleden ben ze daarmee begonnen met op één dag wedstrijden te organiseren. En dat is gaandeweg is het allemaal uitlopen naar een hele week. Iedereen gaat ook echt voor de dagprijs van Hartzieldag. Dus dat heeft een extra lading, laat ik het zo zeggen. Er binnen dit jaar krijgt wat minder deelnemers als vlien hier. Maar de Snidswieke bloot vier voor het grootste Europese zielevenement op het binnenwetter. Het meedoen is belangrijker dan het winnen, vind ik altijd. En het plezier erin. Dus ja, dat vind ik van een Sneekweek. Ik lig nu zesde. Met veel wind gaat het altijd wat minder goed. Ik ben nog een beetje licht. Dus, maar vandaag zou het dus eigenlijk wel goed moeten gaan. Dus dat hopen we dan maar. Het is plezier in het zeilen, maar als we op het water zitten, dan willen we winnen. Dat zit er één keer in. Ja, en succes hè? Thanks. Oké, succes. Ja. Het heeft aantrekkingskracht doordat er een aantal klasses meevaren die je alleen in Friesland ziet. Dus als je naar de Lark kijkt bijvoorbeeld, ja, die zie je waar wij vandaan komen, zie je die boot niet. Terwijl ze 50 jaar geleden daar wel voeren. Het was vroeger het bootje waar ze zeilden de jeugd. Maar ja, toen kwam de flits en op die meester, dus die werd verdrongen. Maar hij is nu door de oude garde is hij weer geadopteerd en hij is er weer. Vraag is vanzelfs of de nieuwe Marit Bouwmeester of Pieter-Jan Posma hier mooi docht. Pieter-Jan en Marit die hebben natuurlijk de eerste schreden op het Sneekermeer gezet. En ze zijn nu, ze hebben goede prestaties geleverd in Engeland. Ja, het zou mij niet verbazen dat uit de groep mensen die hier nu vandaag ook weer vaart, dat er weer nieuwe Olympische kampioenen uit tevoorschijn komen. We hebben nu al 3 of 4 eentjes gevaren. Dus vandaag ook weer proberen goed ons best te doen. En wat doe jij nou beter dan de rest? Dat moet je aan de stuurman vragen. Vader is ook chemie. Nee, het gaat lekker.